Dit is PNM Vandaag, met vandaag. Piet Ebies stopt als kermismeester. De laatste jaar, ja, dat wel een beetje pijn, moet ik zeggen. En verder, Heldenaar met Palestijnse roet volgt situatie in Israël op de voet. En een nieuwe horecazaak opent in Panningen. Dit is PNM Vandaag van woensdag 18 oktober. Goedenavond. Het kermisseizoen is ten einde. Beringen had traditiegetrouw de laatste kermis van Peel en Maas. Niet alleen het seizoen is voorbij, ook voor Piet Ebies betekent het een einde van een tijdperk. 13 jaar lang was hij het gezicht van de kermissen in Peel en Maas. Piet Ebies neemt afscheid als kermismeester. De kermis in Beringen was zijn laatste in die functie. Ondanks dat hij wist dat dit zijn laatste jaar als kermismeester zou zijn, blijft het lastig. Ik vond het goed met de omgang met de kinderen, vooral met de kinderen op een kermisterrein. En dat soort dingen, dat vond ik allemaal leuk. En met die mensen, die kermismensen, opbouwen en dat soort dingen, ja, dat is allemaal schoon. Wat is de taak van de kermismeester precies? Nou, de zorg voor de vergunningaanvraag. Dan maken ze een opstelplan. En dan gaan ze die mensen uitnodigen. Voordat ze kunnen komen. En dan moet de tijgen kloppen, alles moet kloppen, dat ze kunnen staan. Piet was er vooral voor de kinderen. Zijn tasje zit vol penningen die hij graag aan de kinderen weggaf. En als de kinderen een tasje zien, dan weten ze dat. Dan kan Pietje wel met de penningen. Is dat ook het leukste? Ja, dat is het leukste. Ja, vind ik wel. Doe ik het echt voor. En het minst leuke is, dat moet ik ook zeggen, we hebben sinds 12 jaar kermisbeveiliging. En dat heb ik nooit gans begrepen waarom dat moet, maar dat is wel nuttig. En dat is jammer. Dat ze op het kermisterrein is die beveiliging vuren. Voor verdelingen en allemaal die flauwekul. En dat is jammer. Kermissen hebben het in de kleine kernen lastig. Behalve in Koningslust heeft elk dorp van Peel en Maas zijn eigen kermis. Piet hoopt dat het zo blijft. Al moet de gemeente daar wel in ondersteunen, zo vindt hij. Ik weet, ze moeten er heel aan trekken, allemaal. De exploitanten, de gemeente, de kermismeester. Moeten er veel voor doen. Voor de en de horeca moet meedenken. Ze moeten het samen oppakken. En dan komt dat goed. Dat denk ik wel. Voor de kleine kernen wordt het moeilijker. Dan moet de gemeente een steentje aan bijdragen. Dan lukt het nog wel. En de grote kermis zoals Panningen, Meijel is goed. En Bree, Balder, ja, dan komen ze nog wel. Dan komen ze een keer. De gemeente besteedt het werk tot nu toe uit aan Ebies Events, het bedrijf van Ebies. De gemeente Peel en Maas gaat de kermissen vanaf volgend jaar weer in eigen beheer organiseren. Piet heeft zijn opvolger Rob al ingewerkt. Ik heb een tekst en uitleg gegeven over alle kernen, overleg gereden. En ja, die kennen we wel. Die heet in Zuid-Limburg al 10 kermissen. Dat snapt het wel, dat komt er wel. Toch lastig om het los te laten te stoppen. Heel lastig. Heel lastig. Nou, ga ik het anders doen, hè? Ja, wat is het volgende? Wat ga je doen? Ze bliefste weekmarkten organiseren? De weekmarkt blijf ik nog doen. En ik heb de jaarmarkten nog. En ja, dan wil ik hier in de zorg gaan werken. Mijn moeder heeft er 5 jaar bij demente bejaarden gezeten. En daar heb ik veel gezien. Nou, en daar wil ik een steentje aan bijdragen. Met dementen of met gehandicaptenzorg. Ze kunnen me altijd bellen. Hij kijkt uit naar zijn nieuwe uitdagingen. Want stilzitten is geen optie voor de Panningenaar. Goeie mensen, schoon. Nu de situatie in de Gazastrook verder dreigt te escaleren door een op handen zijnde grondoorlog en de gedwongen evacuatie van meer dan 1 miljoen Palestijnen, neemt de verontwaardiging onder de Palestijnse gemeenschap toe. Zo ook bij Omar El Kader uit Helden. Omar El Kader heeft een Palestijnse achtergrond, maar hij is geboren in Nederland. Sinds 7 jaar woont hij met zijn gezin in de gemeente Peel en Maas. Het nieuws over de oorlog in de Gazastrook houdt hem bijna de hele dag bezig. Vanaf dat ik wakker word ik blijf eigenlijk het nieuws continu, vooral ook op mijn telefoon volgen. En dat ik weer ga slapen eigenlijk. Ja. En als je dan die beelden ziet van al die verschrikkingen, wat doet het met u?
ja, je probeert het gevoel... je probeert er niet aan onderdoor te gaan. Zijn familie woont op de westelijke Jordaanoever. In de spaarzame momenten dat hij contact heeft, gaat het bijna niet over de oorlog. Je weet wat daar aan het gebeuren is. En dus ja, hoe gaat het? En heel veel meer dan dat doe je niet, ook voor hun veiligheid. Er is nu een oproep gedaan van Israël om 1,1 miljoen Palestijnen moeten naar het zuiden vluchten eigenlijk. Ja. Wat vindt u van die oproep? Hoe het voor mij voelt, is dat de wereld aan het kijken is naar een massamoord in slow motion. Het doet iets met je om die verschrikkingen te zien, dat doet pijn. En het doet pijn om de wereld te zien toekijken en niet in te laten grijpen. Panningen is een koffie-lunchbar rijker. Vandaag opende een nieuwe zaak in het hartje van het dorp met early dinner. Een nieuwe horecagelegenheid in Panningen. Spruit opende vandaag de deuren. Chris en Jamie Verver zijn de eigenaren van de zaak. Chris werkte tot voor kort in een andere horecazaak. En Jamie zorgt voor de organisatie van het restaurant. Ze zagen dat er in Panningen behoefte is aan een nieuwe zaak. We hebben zelf een gezinnetje, 2 kinderen van 6 en 8. En we merken dat we soms weinig plekken hebben waar je echt goed met kinderen kunt eten. Waar ze ook gewoon gezond kunnen eten. En dat hebben wij hier proberen te combineren. Dat je zowel in een hip, trendy zaakje kunt zitten met kinderen en ook nog eens gezond kan eten. Jarenlang zat de bistro op de plek waar het nu Spruit is. Er is weinig meer van het restaurant te herkennen. Het stel wil dat de zaak meer dan alleen voor kinderen is. De koffie- en lunchbar is voor iedereen toegankelijk. Er is bewust gekozen voor een frisse uitstraling. Nou, we hebben het echt helemaal leeg gehaald, eerst om te beginnen. We hebben nieuwe vloeren erin gelegd, nieuwe wanden, compleet nieuwe bar, de wc is helemaal verbouwd. Dus we hebben echt alles leeg gehaald en alles weer opnieuw opgebouwd, zoals wij het graag hebben willen. Wij zijn natuurlijk gaan brainstormen over de naam, bijpassen bij de locatie van wat gaan we hier doen, wat kan deze locatie uniek maken. Toen kwamen we eigenlijk heel snel op het feit dat als we inspelen op kinderen en gezond eten, dat ons uniek kan maken. En als je kijkt naar de naam Spruit, Spruit is synoniem voor kind. Het is een groente, het is gezond, het is eten. Dus ja, we zijn een restaurant met focus op gezond eten en toegankelijk voor kinderen. Dus zodoende dat wij voor Spruit hebben gekozen. We hebben geluk gehad dat we in oktober open gaan, want dat is precies de opening van het spruitjesseizoen. Dus dat past ook dan heel mooi. Er is naast een gewone kaart ook een speciale kaart voor kinderen. Uiteraard staan er spruitjes op, maar ook andere vergeten groenten staan op de kaart. En ook aan het spelen is gedacht. Ja, dat is onze kids playwand eigenlijk, een speelwand. Er komen dan stokjes in waar de kinderen leuk mee kunnen spelen. Waar ze allemaal lettertjes en goed stokjes in kunnen doen. Knikkerbaantjes komen eraan te hangen. Dus een beetje de kinderspeelwand eigenlijk. Na wat dagen proefdraaien start vandaag het nieuwe avontuur van het stel en is Spruit een feit. BVHC heeft protest aangetekend bij het bondskantoor. Er zou een telfout gemaakt zijn bij de wedstrijd tegen Alsmeer van afgelopen weekend. De score zou na 13 minuten van 15 naar 16 zijn gesprongen op het scorebord. Dat is te zien op de livestream van de thuisploeg. Uiteindelijk gingen de ploegen het veld af met een stand van 34-34. Maar de Panningse club denkt daar dus nu anders over. Mogelijk kan de ploeg met meer punten naar huis gaan. Het bewijs is opgestuurd naar het bondsbestuur die zich over de uitslag gaat buigen. En de gemeente Pelemaas publiceert de wekelijkse gemeenteberichten vanaf 1 november niet langer in de Hallo Pelemaas. In plaats daarvan worden de berichten gepubliceerd via verschillende andere kanalen. De gemeenteberichten, bijvoorbeeld over de informatie van afvalinzameling, wegwerkzaamheden, de agenda van de raadsvergadering en aangevraagde en verleende vergunningen, worden vanaf 1 november gepubliceerd via de eigen nieuwsbrief, maar ook op Omroep PNM. En bij de bibliotheken en gemeenschapshuizen. Daar ligt een speciaal informatieblad ter inzage. En tot zover het nieuws van vandaag. Morgen vanaf 6 uur kunst en cultuur in Dwars door Limburg. En nu eerst het weer. Fijne avond.